Er zitten hier 3 eenden voor ons in de tuin. Die zit een vrouwtje met z'n drieën te verkrachten. Shh. Kijk, ze gaan er weer grijpen. Komt onze held Donnie weer aan. Nou, Don, ze hebben gewoon zin. Kijk dan, maar ze hebben gewoon scheid aan ons. Ze gaan gewoon verder. Hier. Ah, dat vind ik wel zielig voor het vrouwtje. Kijk dan. Maar waar komt dat pikje uit dan, denk je, Don? Nee, ik ga ze wegsturen. Shh. Oh, maar hij zit er heel hard te bijten. Ik ga ze met z'n drieën achter het vrouwtje. Zou jij het toch ook doen? Goh, helemaal zeg. Zou je dat... Maar die kwamen gewoon helemaal, die zaten hier al helemaal in die hoek. Kijk dan, en wat ligt hier? Zijn bloed. Slijm, gadverdamme, de sperma van een... Dat is sperma van een eend.